Beste mensen, het is 10 uur om officieel aan deze viering te beginnen. Via het internet heet ik iedereen welkom die nu met ons online verbonden is. Het is vandaag 11 juli, de dag voordat wij met LDB normaal naar Lourdes vertrokken. We zijn aan de bisschop ook dankbaar die ons uitgenodigd heeft om in de plaats van de bedevaart hier vandaag in open lucht viering te kunnen doen voor alle mensen die niet op bedevaart kunnen gaan opnieuw dit jaar. Bisschop, mag ik u vragen dan ook deze viering voor te gaan en laten we recht staan voor de inlevingsprocessie. Van harte welkom, jullie die hier samen zijn, beste broeders en zusters. Welkom in Zoetendaal, in het zoete Zoetendaal. Op de grens van het Nationaal Park van de Hoge Kempen, zo wegen we langzaam te zeggen. Hier aan de Lourdesgrot van Willespeer, waar al sinds generaties mensen samenkomen aan de Lourdesgrot op Maria om hier te bidden. In de zomer elke week, elke zaterdagavond komen ze naar hier samen. Om troost te ontvangen, om kracht op te doen, om christen te zijn. Om als christen te getuigen. En vandaag zijn we hier samen, en we hoorden het al zeggen door diaken Paul. Vandaag zijn we hier samen met vertegenwoordigers van de Lourdesbedevaarten. Met vertegenwoordigers van de Baneu Tridouan. Inderdaad, de laatste 2 jaar een gewonnen programma, jammer genoeg, niet konden volbrengen. Maar die nu voor het eerst opnieuw samen zijn, in de hoop van volgend jaar wel te kunnen herstarten. Vandaar ook dat hier heel wat brancardiers aanwezig zijn, heel wat verplegenden, ook een aantal jongeren
van onze bedevaart. Heel fijn dat zij hier zijn. Vandaag zijn we ook digitaal verbonden, we hoorden het al, met bedevaarten uit heel Vlaanderen eigenlijk. Met veel mensen van goede wil. En we maken er meteen een week van, een digitale week van bedevaart. Waar we elke dag een beetje vitamintjes krijgen. En gelovig te leven om biddende mensen te zijn en om van daaruit ook te kunnen getuigen. Van harte welkom dus in het bijzonder aan de zieken thuis, die opnieuw met ons kunnen verbonden zijn. Een bijzonder welkom ook aan alle Lourdes en Baneu vrienden, waar dan ook, en aan de toevallige kijkers via YouTube. Hoe gaat het soms? Van harte welkom aan jullie. Mogen dit een uur worden van bezinning, een uur van gebed, een uur waarop we graag ook doen om ons leven, zoals het is, in vreugde en getuiging te mogen doen. Laten we in deze viering, dus broeders en zusters, op de zangers hier aanwezig, mogen we deze viering iets van Gods aanwezigheid ervaren. We zijn hier helemaal in het groen, omgeven door de schepping, maar we zijn ook omgeven door zijn liefde. Mogen we ze ervaren en mogen we ook zijn voetstem ervaren. Waarop Maria eens ja heeft gezegd in haar Magnificat. Mogen ons leven zo, met alles wat erin gebeurt, iets van dat Magnificat hebben. Laten we vanuit de drukte van ons leven, vanuit de plek waar we komen, ons nu tot God keren. Keren wij ons naar Hem die ons ook in deze tijd wil zenden. Bidden wij om zijn ontvangst. Heer, wanneer wij ons moeizaam door u laten zoeken en niet luisteren naar wat u ons zeggen wil, Heer, ontferm u. Christus, wanneer wij onze eigen belangen nastreven, ten koste van het leven, waartoe u ons roept. Christus, ontferm u over ons. Christus, ontferm u. Christus, ontferm u. Heer, wanneer ons geloof op weerstand stuit en wij niet standvastig getuigen van uw liefde, Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u. Heer, ontferm u. Mogen dan de barmhartige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden op de weg naar het eeuwig leven. Amen. Zingen wij nu God vergeven. Ontferm
In de Heere van alle mannen. God, onze Vader, in Jezus uw Zoon hebt gij ons uitverkoren tot kinderen van uw genade en tot getuigen van de blijde boodschap. Geef dat wij deze zending trouw vervullen, belangeloos en alleen bekommerd om de opdracht die gij ons toevertrouwt. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, hij die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God, door de eeuwen der eeuwen. Amen. Zoals altijd, wanneer christenen samenkomen, gaan we opnieuw luisteren naar de schrift. De eerste lezing met de profeet Amos spreekt ons over. Amos, die achter zijn meester werd weggeroepen om profeet te worden. Daarna gaan we luisteren naar Paulus, die in heel diepe bewoordingen een lofzang doet op wie Christus eigenlijk is en ook in ons leven kan zijn. Dan horen we naar het evangelie, hoe Jezus zijn leerlingen zendt. Ook ons zendt. 2 aan 2. Openen wij ons hart voor het woord van God. We lezen uit de profeet Amos. In die tijd zei Amasja, de priester van Bethel, tot Amos: Ziener, u moet maken dat u wegkomt. Verdwijn naar Juda en verdien daar uw brood maakt met profeteren. Hier in Bethel moogt je niet meer profeteren, want dit heiligdom is van de koning en dit gebouw is van het rijk. Amos gaf Amasja ten antwoord: Ik ben geen profeet of lid van een profetengilde. Ik ben veehouder en vijgenkweker. Maar de Heer heeft mij achter mijn beesten weggehaald en het is de Heer die mij gezegd heeft: Trek als profeet naar mijn volk Israël. Woord van de Heer.
die ons in de hemelen en Christus heeft gezegend met elke geestelijke zegen. In hem heeft hij ons uitgekozen voor de grondlegging der wereld, om heilig en vlekloos te zijn voor zijn aangezicht. In liefde heeft hij ons voorbestemd zijn kinderen te worden door Jezus Christus, naar het welbehagen van zijn wil, tot lof van de heerlijkheid van zijn genade. Hiermee heeft hij ons begiftigd in de geliefde, in wie wij de verlossing hebben door zijn bloed, de vergiffenis der zonde, dankzij de rijkdom van zijn genade. Die heeft hij ons meegedeeld als een overvloed van wijsheid en inzicht. Want hij heeft ons zijn geheim raadsbesluit doen kennen, de beslissing die hij in Christus had genomen, ter verwezenlijking van de volheid der tijden. Het heelal in Christus onder één hoofd te brengen als wezens in de hemel en alle wezens op aarde in hem. In Christus hebben wij ook ons erfdeel ontvangen, daartoe voorbestemd door de beschikking van hem die alles tot stand brengt naar het besluit van zijn wil, opdat wij verbreiden de lof van zijn heerlijkheid. Wij die reeds tevoren onze hoop op de Christus hadden gebouwd. In Christus zijt ook gij, nadat gij het woord der waarheid, het evangelie van uw heil hebt aanhoord, in hem zijt ook gij tot het geloof gekomen, verzegeld met de Heilige Geest der belofte, die het onderpand is van onze erfenis, tot verlossing van Gods eigen volk en tot lof van zijn heerlijkheid. Woord van de Heer. De blijde boodschap aan alle volkeren. De Heer zal met u zijn. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus van ons hart. In die tijd riep Jezus de 12 bij zich en begon hen 2 aan 2 uit te zenden. Hij gaf hen de macht over onreine geesten en gebood hun iets anders mee te nemen onderweg dan alleen een stok, geen voedsel, geen reiszak, geen kopergeld en een vat. Wel mogen gij soldaten dragen, maar trek geen dubbele kleding aan. Hij zei verder, als je ergens aan een huis binnengaat, blijf daar tot je weer afreist. En is er een plaats waar men u niet opvangt en niet naar u luistert, ga daar dan weg en schud het stof van je voeten als getuigenis tegen hen. Zij vertrokken om te prediken dat men zich moest bekeren. Ze dreven vele duivels uit, zalfden vele zieken met olie en genas. Tot zover deze woorden uit de blijde boodschap. Halleluja, halleluja.
en zusters hier aanwezig in Liefdesmeer. Die waren broeders en zusters ook die naar ons kijken, vanuit de huiskamer of van waar dan ook. Die ooit op bedevaart is geweest naar Valeu of naar Lourdes als jongeren om zieken te helpen, om hen echt te helpen in het leven van elke dag daar. Of als zieken, soms als enige uitstap gedurende het hele jaar. Of als gezin, om ook als gezin wat diepere dagen te beleven in dat jaar. Wie ooit zo op bedevaart ging, en evenzeer wie ooit op pelgrimstocht ging, bijvoorbeeld naar Assisi of naar Compostela, die heeft al ervaren hoe doorheen die vieringen, doorheen de ontmoetingen daar, soms de getuigenissen ook daar, doorheen de kaarsjesprocessie in Lourdes met name, doorheen de nabijheid van Maria aan de bron of in de grot, hoe we daar zo'n diepe vrede kunnen beleven in ons hart, die ons heel gelukkig heeft gemaakt. En hoe we daar genade beleven, genade ervaren, genade op genade, zo zegt het soms. Zodanig dat wij in ons leven met zijn uitdagingen, met zijn kansen, maar ook met zijn ongemakken, met zijn strijd, dat wij het aankunnen. En dat we niet alleen het aankunnen, maar ook in ons leven getuigen kunnen zijn. Van die diepe kracht die God is. Maar tegen Maria ja zijn. En dat wij dus op onze wijze ook een steentje kunnen bijdragen naar een betere sfeer op ons werk, naar vrede in onze familie, maar ook soms spanningen zijn, waar wij dan degene zijn die telkens opnieuw trachten een stap te zetten naar de ander. Hoe vaak heb ik niet gehoord hier bij de broeders en zusters, na een bedevaart, dat mensen zeiden als ze terugkwamen van de trein of vanuit de bus, het was echt mooi dit jaar. Hoe vaak zeiden we niet, het was de mooiste bedevaart van ons leven. En die mensen zeggen dat soms elke keer opnieuw. Omdat ze elke keer opnieuw ervaren hoe diep en hoe mooi het was. Om als mens, meer dan in het gewone leven van elke dag, met God verbonden te zijn. Met andere gelovigen samen te zijn. Elkaar te helpen. Echt te kunnen bidden. Te kunnen bidden aan de God. Te kunnen bidden aan de bron. En nu heb ik mijn batterijen opgeladen, is bij ons iemand gezegd. En nu kan ik er weer voor een jaar tegenaan. Het zijn beelden om te zeggen dat we daar kracht ervaren. Die mooie getuigenissen die we horen van andere pelgrims en die we ook zelf al hebben meegemaakt. Eigenlijk worden die mooie woorden van pelgrims, van bedevaarders, door Paulus van vandaag in die tweede lezing nog dieper gezegd, nog dieper dan wij het zouden kunnen zeggen. Maar het gaat over dezelfde werkelijkheid. Paulus in de tweede lezing, hij zegt dit alles wat wij ook beleefd hebben, of beleven, of wedervaart, of pelgrimstocht. Hij zegt dit alles met heel diepe woorden. Eigenlijk merk je dat hij zelf de vreugde ervaren heeft als wij die op bedevaart gaan. Hoezeer zijn wij gezegend geworden. Natuurlijk, zegt hij, wij die tevoren al onze hoop op Christus hadden gesteld. Ja, men gaat op bedevaart omdat men tevoren hoopt daar iets te krijgen. Omdat men tevoren al zijn hoop op Christus heeft gesteld. Maar daarom, omdat je met die gesteltenis ook daar naartoe gaat, beleef je daar genade op genade. Anders zouden we naar de Costa del Sol gaan. Of zouden we naar de Costa Brava of waar dan ook. Of zouden we aan zee gaan hier. Allemaal niets op tegen. Maar we gaan naar Lourdes of we gaan naar Valeu om juist dit diepere te beleven. Omdat wij onze hoop reeds op Christus hadden gesteld. Zo zegt Paulus. Maar wij voelen ons daar werkelijk gezegend. Door een vrede in ons hart. Wij voelen ons ook, zo zegt Paulus, wij voelen ons uitverkoren. Niet dat we beter zijn dan anderen, maar we voelen ons uitverkoren op precies dat diepe geheim van de schepping. We zitten hier in het groen.
Niemand verstaat het geheim van de wereld. Met alles wat er gebeurt aan goede en ook soms aan moeilijke dingen. Maar wij begrijpen hoe dit geheim van de schepping uiteindelijk met de liefde van God te maken heeft. Hoe God ons de wereld geschonken heeft, waarin wij opdracht hebben. Het diepe geheim van de schepping, waarin zijn wij uitverkoren om in die schepping van God te getuigen. Zoals ook Maria ervaren heeft dat zij de gezegende is onder de vrouwen. Zo zijn wij op een andere manier, met een andere opdracht, ook gezegende mensen. Dat wij Gods nabijheid in ons leven zo kunnen ervaren wanneer we op de bedevaart gaan. En we zijn ook er diep van overtuigd geraakt door in onze bedevaarten, onze pelgrimstochten, dat wij in Christus zijn geroepen om vredebrengers te worden. We kennen natuurlijk allemaal onze zwakheden en onze zondigheden. Is er iemand van ons die niet zwak is, die niet voortdurend tekorten heeft, die niet voortdurend zondaar is? Maar, zegt Paulus in die diepe tweede lezing, onze zonden, zij worden ons voortdurend vergeven, wanneer we vanuit de liefde van God opnieuw willen gaan leven. Zo leren we ook anderen vergeving te schenken. Zo kunnen we ook vanuit die liefde van God staande blijven, ook onder het kruis. We weten dat Maria ook, hier zo prominent aanwezig, wij weten dat ook zij staande is gebleven onder het kruis. En we kunnen haar de moed vragen om de zorgen van het leven aan te kunnen en ook aan te pakken. We weten dat wij altijd met Jezus verbonden kunnen zijn. En dat zij altijd opnieuw oorzaak van blijdschap is. Wat een wonder dat wij hebben kunnen ervaren. Dat wij ervaren wanneer wij op bedevaart gaan. En dat wij hopen volgend jaar opnieuw te kunnen ervaren. In Banneux of in Lourdes of waar dan ook. In elk pelgrimsoord kan je deze diepte beleven. Vandaar kunnen we die eenheid die Jezus heeft willen bewerken in de wereld helpen realiseren. De eenheid en de broederlijkheid in onze families, in onze parochies, naar de vreemdelingen in onze straat, met wie niemand contact heeft en waar wij als christen proberen de eerste te zijn, om er toch eens mee te spreken, om er toch eens contact mee te hebben, om hem ook, om haar ook, als een broeder, als een zus te zien. Zoals Paulus Franciscus ons vraagt in zijn zo mooie encycliek, waar we volgend jaar nog meer over zullen spreken, Fratelli Tutti. Misschien zeggen wij, broeders en zusters, als we dit allemaal horen, is dat wel mogelijk? Kunnen wij dat wel in deze tijd waarin niemand schijnt te geloven, waarin zoveel andere woorden klinken? Waarin de stem van de experten natuurlijk heel fel geklonken hebben, waarin de stem van de psychologen zo vaak geklonken hebben, maar de stem van het geloof, van de diepgang, zo moeilijk te horen was in de media die voortdurend spraken over getallen en evoluties, of over catastrofes in de wereld. Kan dat nog in deze tijd gebeuren? En kan dat door ons gebeuren, door ons kleine mensen? Dat is nooit anders geweest, broeders en zusters. Ook in de tijd van Amos uit de eerste lezing. Hij was een gewone vijgenkweker en veehoeder. En hij werd achter zijn vee uitgehaald door God. Terwijl de machthebbers van die tijd zeiden, je moogt hier niet profiteren, je moogt hier niet over God spreken. En toch is het mogelijk, hij heeft het gedaan. Zo kan ook door ons gebeuren. Wanneer wij aanvoelen dat er iemand is die nood heeft aan meer. De student die dit jaar een moeilijk jaar achter de rug heeft. Zoveel uren achter de computer. Of de arbeiders die schrik hebben dat hun bedrijf over kop zal gaan. Of de dokter die het werken zo moe is. We kunnen hen nabij zijn. Door stil te getuigen van, en toch, er is weer. Er is een vrede in het hart die alleen God ons kan geven. Broeders en zusters, dit is onze opdracht. Dit is onze kans. Daartoe zijn wij geroepen. Daarvoor hebben wij op een bedevaartplaatsen, maar ook op andere ogenblikken in ons leven genade op genade. En het evangelie maakt het dan tenslotte heel concreet. Ga dan op weg.
vanuit de diepe ervaring, door de vele malen misschien, dat je in Banue of in Lourdes of waar dan ook bent geweest, van waaruit ga dan opbrengen. Maar altijd 2 aan 2. Wat zou daarvoor mogen zeggen? Nooit helemaal alleen. Altijd gedragen door de gemeenschap. De andere mensen met wie je was. De andere mensen waarvan je vermoedt dat ze gelovig zijn. De andere mensen uit de wereldkerk. Als je Paus Franciscus hoort spreken, met wat ook hij meemaakt. De diepe woorden die 2 aan 2 met hem, met andere gelovigen verbonden. En zo rondgaan. We hebben daar niet veel nodig. Geen tas, geen reiszak, geen staf voor onderweg. We hebben alleen ons leven nodig, onze ervaring nodig. Maar we kunnen wel gedragen worden door bijvoorbeeld een boekje dat we lezen. Zomaar een contact voor de mensen die naar Lourdes gaan. Of een blad uit het Baneu, waar ons geloof telkens door gevoed wordt. Of zo de vriendschap met andere mensen die we ervaren hebben op Bedevaart. Of de verdieping die we opdoen doordat we Kerk en Leven lezen. Doordat we wat een gelovig boek lezen. Een gebedenboek gebruiken. Nooit alleen, altijd met anderen verbonden. Door lectuur, door vriendschap met anderen, door de gemeenschap waarin we thuis zijn. Zo kunnen ook wij vandaag getuigen zijn. Door onze parochie niet los te laten, door samen te komen wanneer het nog niet kan op zondag. Zulk getuigenis heeft niet veel nodig, alleen ons diepste zijn en ons groot geloof. Geen reiszak, geen kopergeld, geen dubbele kleding, maar alleen ons vertrouwen. En de diepe vrede die we ervaren hebben. Waar het wel aanvaard wordt, wel daar is het vrede. En waar het niet aanvaard wordt, dan schudden we het stof van onze voeten. We zijn op het evangelie. Maar wij blijven doorgaan, want ons leven is een eeuwige welkomsttocht, een eeuwige wedervaart, een eeuwige tocht met God aan onze zijde. Wat fijn dat wij vandaag hier in de zon, in het groen, op deze bijna gewijde plek, met de pastoor ook van Zusterzaal, dit alles mogen beleven. Laten we dankbaar zijn voor dit ogenblik. In de hoop elkaar te kunnen ontmoeten. Op een triduum, op een bedevaart, op een pelgrimstocht. Op onze levenspad, maar op ons pad. Mogen de Heer ons dankzij altijd het zegen zijn. Amen. En ons diep geloof in de Heer, laten we nu dan ons geloof samen bereiken. Ons geloof in God, en de Vader, de Zoon en de Heilige. Samen. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, Zij van de hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, en geboren en vermaakt, die geleden is onder ons is gedragen, die thuis is gestorven en begraven, die neergedaald is te halen, de derde dag verrezen uit de doden, die opgevaren is in de hemel, en zit aan de rechterhand van God zijn almachtige Vader. Daar zal ik komen oordelen, de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergiffenis van de zonden, de vrijheid van het lichaam en het eeuwige leven. Amen. broeders en zusters, God ziet de liefdevolle gerechtigheid op ons neer. Laten we niet aarzelen om hem voor te leggen waar ons hart naar verlangt. Dat de vrijheid van godsdienst komt in de landen waar de verkondiging van de blijde boodschap verboden is. Laat ons bidden. Dat
dat mensen niet opgeven in eigen omgeving, te getuigen van Gods liefde, ook wanneer dat op weerstand of onbegrip stuit. Laat ons bidden. Wij bidden u voor ons, Heer. Dat wie zich om anderen bekommeren, telkens weer steun vinden bij de Heer. Ook al blijven zichtbare resultaten uit. Laat ons bidden. Wij bidden u voor ons, Heer. Dat we in onze bedevaartgemeenschappen, ieder die door de Heer wordt geroepen, jong en oud, ziek of gezond, samen uit welke rang of stand dan ook, waarderen en betrekken. Laat ons bidden. Wij bidden u voor ons, Heer. God vol vertrouwen leggen wij onze beden in uw handen. Spreek ook in deze tijd tot ons en tot onze wereld. Uw woord dat leven is. Dat vragen wij u door Christus, onze Heer. Amen. We gaan u over van de dienst van het woord naar de dienst van de tafel. Brood en wijn worden aangedragen. Dat betekent dat wij ons leven willen aandragen. En daar komt Jezus over. En hij voedt ons met zijn lichaam en zijn bloed. aanvaard mogen worden door God de Almachtige Vader. Heer, zie naar de gaven van de kerk die met aandrang tot u bidt. Geef aan de gelovigen die ze zullen ontvangen de genade van een heilig leven. Door Christus onze Heer. Amen. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal bewaaren. Verheft uw hart. We zijn met samen bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Hij is onze naam rechtvaardig. Wij danken u, heilige en sterke God. De wereld draagt gij in uw hand en gij waakt over al uw mensen. Gij brengt ons bijeen in deze gemeenschap om uw woord te horen en met een toegewijd geloof te treden in het spoor van uw Zoon. Hij is de weg die leidt naar u. Hij is de waarheid. Geen andere waarheid maakt ons vrij. Hij is het leven dat ons van vreugde vervult. Wij danken u voor de liefde die gij ons toedraagt in Jezus Christus.
Wij voegen onze stem bij het gezang van de engelen en wij prijzen uw heerlijkheid met dit lied. De Heer, God en hemelse machten, onze hemel en de haven van uw heerlijkheid. Hosanna in de hoge, gezegend zij die komt in de naam des Heeren. Hosanna in de hoge. Hemelse Vader, met eerbied roepen wij uw naam. Altijd zijt gij met ons op weg. En dichter dan wij durven dromen zijt gij bij ons. Wanneer uw Zoon ons samenbrengt rond deze tafel, waar wij uw liefde vieren met brood en teken. Zoals eens op de weg naar Emmaus ons met hij opnieuw voor ons geschikt. En wij herkennen hem bij het breken van het brood. Daarom bidden wij, almachtige God, beadem met uw geest dit brood en deze wijn, zodat Jezus Christus in ons midden komt, met de gave van zijn lichaam en zijn bloed. En op de avond voor zijn lijden heeft hij het brood in zijn handen genomen en sprak hij tot u een dankgebed. Hij brak het brood en hij gaf het aan zijn leerlingen terwijl hij zei: neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam, dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook de beker met wijn en sprak opnieuw een dankgebed. Hij gaf hem aan zijn leerlingen en sprak: neem deze beker en drink liefst allen. Want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen, om mij te doen. Komt u het mysterie van ons geloof? Heer Jezus, wij verhouden uw dood en wij blijven tot gij wederkeert, dat gij geweest zijt. En wij doen onze Vader. Wij vieren de grafenis van onze verzoening. En wij verkondigen de liefde die gij ons betoont. Uw Zoon is door het lijden en de dood gegaan. En tot nieuw leven opgewekt is hij ingetreden in uw heerlijkheid. Zie met genegenheid neer op dit offer en herken erin uw eigen Zoon, die zijn leven heeft gegeven en zijn bloed vergoten, omdat voor alle zoekers de weg naar uw Vader geopend en begaanbaar zijn. Almachtige God, laat uw geest van Jezus ook in ons wonen en vervul ons met uw liefde. Sterk ons door de gave van zijn lichaam en zijn bloed en maak nieuwe mensen van ons, dat wij op Jezus lijken. Beschermen onze Paus Franciscus, onze bisschop Patrick en alle bisschoppen wereldwijd. Leer alle gelovigen van uw kerk de tekenen van deze tijd bestaan en maak hen trouw in de beleving van uw evangelie. Maak ons het berggaan van hart voor alle mensen rondom ons, dat wij delen in hun vragen en hun pijn, in hun vreugden en hun hoop, en de weg aantonen die naar uw liefde leidt. Erbarm u, Vader, over onze broeders en zusters, die in de vrede van Christus naar u zijn teruggekeerd. En over alle gestorvenen, waarvan gij alleen het geloof hebt gekend. Breng hen tot het licht der verrijzenis. En als op onze weg ten einde loopt, neem ons dan op in uw huis. Waar plaats is voor velen, schenk ons de vervulling van onze levenslange hoop, overvloedig leven in uw geest. Laat ons dan in de gemeenschap met uw heilige, dat wij met Maria de Maagd en Moeder Gods
met de heilige Jozef, haar bruidegom, met uw apostelen en martelaren, en al de anderen die u gelegen zijn, dankbaar uw naam aanbidden en u prijzen door Jezus Christus, onze Heer. Door hem, en met hem, en in hem, van naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in Broeders en zusters, wij allen zijn heel verbonden met het heiligdom van Lourdes, met het heiligdom ook van Banu. Daar waren ook dit jaar heel weinig mensen, mochten heel weinig mensen komen. Maar heel zeker wordt daar ook nu gebeden door wie er zijn. Kleine groepen die opeen mogen komen. Laten wij nu met deze mensen daar, met allen die er zouden willen zijn wereldwijd, met hen verbonden, ook samen bidden tot God onze Vader, met de woorden van onze Vader, Wil je geregeld zijn, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwaad. verlos ons Heer van alle kwaad. Geef vrede ook in onze dagen, in onze weten, zodat wij met de steun van uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle angst en onrust, hoopvol wachten op de komst, de wederkomst van Jezus Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid en de eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar wel op ons geloof en op het geloof van uw kerk wereldwijd. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede van de Heer, broeders en zusters, zij altijd met u. En met u. We wensen elkaar ook die vrede toe door het Christus.
mijn ziel de Heer mijn God. En mijn geest jubelt bij o God mijn redder. Naar mijn vrijheid heeft God zijn licht gericht. Vanaf heden zijn zwart mijn zaal. Maria, Hij is machtiger, God zijn naam is sterk. Wonderen is waarachtig, Hij is goed. Voor de mensen die hem met bidding vrezen. Hij zal alle overwinningen instaan. Alle macht en beschot hij aan de troon. Hij zal alle koningen verheffen. Magnificat, Maria mea Dominum. Aan de hoeken het in de overvloed, maar de rijken gaan in het linkerhanden. Hij verlost en bevrijdt zijn dierbaar volk. Zijn barmhartigheid blijft hij steeds in nachten. Magnificat, Magnificat, Anima mea Dominum. Zijn belofte getrouw aan Abraham, zal God eeuwig voor zijn geslacht bezorgd zijn. Eer aan God, Vader, Zoon en Geest, die en nu en door alle eeuwen. Amen. Magnificat, Magnificat, Anima mea Dominum. Hier ben ik, Heer. Hier zijn mijn ogen, geopend om u te verstaan, verlangend om te vernemen, waar u mij zegt te gaan. Hier ben ik, Heer. Hier zijn mijn handen, geopend opdat u ze vult. Ze zijn voor u om te gebruiken, waar u ze hebben wilt. Hier ben ik, Heer. Hier zijn mijn ogen, geopend en door u omvuld, om in uw licht de weg te zoeken, waar ik de naaste vind. Hier ben ik, Heer. Hier zijn mijn lippen, geopend, want een lied begint. Het is voor u dat ze bewegen, dat ik van liefde zing. Hier ben ik, Heer. Hier zijn mijn voeten, gekomen, van ver bij u vandaan. Hier ben ik, Heer. U hebt mij geroepen. Zeg mij waarheen en ik zal gaan.
Op deze gewijde plek, vanuit deze gewijde stilte, laten we nog bidden. Heer onze God, je hebt uw brood gezaaid in ons hart. Je hebt uw brood voor ons gebroken. Wij danken u om uw liefde die wij ervaren hebben. Wij danken u om uw liefde die ons bezielt, tot daden van goedheid, tot hoopvol gebed en tot hartelijk dienstbetoon. Door Christus, onze Heer. Broeders en zusters, we zijn hier samen geweest, terwijl velen van ons vandaag zouden zijn vertrokken met de trein onderweg naar. Maar in ons hart hebben wij die reis al gemaakt. Ze bereiden ons voor op de reis van volgend jaar. Of ze bereiden ons voor op enkele dagen in Badeun, waar het ook goed is om te verblijven aan de bron. Zoveel dichterbij en even diep, even intens. We hebben vandaag gehoord hoe toen, in de tijd van de koning die alle godsdienst verbood, hoe toen een veehoeder van achter zijn beesten werd weggeroepen om getuige te worden. Zo worden ook wij in deze tijd weggeroepen uit de drukte van het leven, weggeroepen uit de eentonigheid ook soms van het leven, om getuige te zijn van datgene dat wij doortjes of waar dat ook beleven. Namelijk dat God liefde is. Dat ook wij ja kunnen zeggen, zoals Maria heeft gedaan. En dat ons leven een geheim is vanuit de liefde van God. Mogen ook wij getuigen worden van die liefde die ons draagt. Die ons kracht geeft in alle omstandigheden van ons leven. Ook als het leven pijn doet. Ook als we ons onmachtig weten om het overlijden van iemand, om de ziekten, om de tegenslagen in ons leven. Laten wij getuigen van die grote krachten, die alleen God, de schepper van hemel en aarde, ons kan geven. Ik wil van deze gelegenheid ook gebruik maken om alle mensen te danken die het mogelijk hebben gemaakt dat wij hier op deze gewone plek voor de mensen van de buurt, maar toch in deze ongewone omstandigheid samen te komen. Ik wil in het bijzonder ook de mensen danken die voor dit heiligdom, zo mag ik het toch noemen, het is ingewijd door, ik dacht, onze kerkhofs van Luik in de tijd, voor allen die zorg dragen voor dit heilige plekje hier in ons midden, in het goede Sint-Daal. Laten we nog eens langskomen als we met de fiets rondtrekken. Laten we nog eens langskomen als we met onze familie erop uit willen trekken op de zondag of in de week. Dankbaar voor jullie engagement, beste mensen, voor dit heiligdom, voor deze plek, zo mooi in orde. Laten we in dankbaarheid nu ook van hier ons gezonde weten. Ons gezonde weten tot getuigenis in onze families, in onze gemeenschappen, waar dan ook. De Heer zij met u. God roept ons tot een nieuw leven, maar hij blijft ons daarbij ook altijd nabij. Hij stuurt zijn leerlingen niet alleen op weg, maar altijd 2 aan 2, vanuit de gemeenschap, vanuit onze gemeenschap, tot een steun voor elkaar. Laten wij dan vertrouwvol ook, broeders en zusters, van hier, van deze heilige plek, op weg gaan. Onder de zegen van Hij die is, Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. Gaat u allen heen in de... Wij danken God.
Dank u wel allemaal voor uw aanwezigheid, voor het meebidden. Dank u wel ook thuis die via het internet gevolgd hebben. Bisschop wil u graag achteraan aan de uitgang nog allemaal een persoonlijke groet geven. Dus wacht rustig tot hij achter is. En vooral iedereen, ja, we gaan nog even door deze week samen met de mensen van het